Op het landgoed Overst in Voerendaal opent binnenkort een pop-up wijnrestaurant. Tussen de bomen en wijngaarden staat inmiddels een paviljoen klaar om zo'n 300 gasten tegelijk te kunnen ontvangen. Maar hoe ziet zo'n etentje daar nou precies uit? Wij hebben een keuzemenu, 3, 4, 5 of 6 gangen. En natuurlijk met de bijpassende wijnen van Limburg kunnen mensen voor kiezen. Ze kunnen alleen het menu nemen en zelf een glaasje wijn uitkiezen van de kaart. Maar onze beleving is eigenlijk een totaalbeleving. Vanaf het moment dat je binnenkomt krijg je een glaasje mousserende witte of roséwijn. Het menu, het aantal gangen wat je kiest, daarbij een aangepaste Limburgse wijn, water en koffie tot besluit. Hoef je niet meer na te denken, dit is ons concept. En waar komt dat idee nou vandaan, dat pop-up wijnrestaurant? Oorspronkelijk van mijn compagnon Frank Teuns, want die heeft een restaurant op het land in Wouw in Brabant voor de eerste keer georganiseerd. En ik zag dat. Wij gingen in 2019 ons bedrijf verbouwen, wij moesten het pand verlaten. En toen dacht ik, hoe bijzonder zou het zijn om zo'n evenement naar Limburg te halen, maar dan wel bij de wijnen. Want onze specialiteit ligt op Limburgse wijnen. Ja, ik kom uit de reclame- en marketingwereld en ik woon in West-Brabant waar asperges heel erg populair zijn. En daar werd ik een keer gevraagd van, goh, zou je daar eens over na willen denken op een landgoed waar asperges staan. En nou, vanuit mijn achtergrond heb ik ook heel veel met die evenementen te maken gehad. Dus ik weet al wat er bij tenten en bij inrichtingen en dat soort dingen komt kijken. Maar dan gaat het erom van, kun je het concept zodanig maken dat het als restaurant en datgene wat mensen met asperges, liever gezegd ook wat de kok met asperges kan maken, dat niet alleen heel erg lekker is, maar dat men bij wijze van spreken ook nog een keer de aspergebedden voor de deur ziet staan waar ze ook gestoken worden. Mensen uit Limburg kwamen ook bij ons op bezoek in het restaurant op het land, zoals het dan in West-Brabant heet, en zagen dat dat met asperges ging. In eerste instantie was het ook de bedoeling om met asperges hier te doen. En toen werd mij gevraagd van, goh, zou je zoiets kunnen bedenken in een wijngaard? Nou, dan ga je weer eens kijken, wat zijn mooie plekjes, technisch en praktisch moet het natuurlijk ook allemaal kloppen. En vind je een goede partner natuurlijk om ook het wijnrestaurant te laten heten. Nou ja, daar heb ik in Mes-Amis een hele goede partner in gevonden. En zo zijn we nu voor de derde keer hier in Voerendaal. Wat is nou zo speciaal aan die Limburgse wijnen? Nou, de Limburgse wijnen, iedereen die denkt van, joh, ja, het zal wel. Maar het zijn echt kwaliteitswijnen en dat bewijst het iedere keer weer als ze de wijnen naar de keuring doen in het buitenland. Hè, want dan worden Nederlandse wijnen naast Duitse en Franse wijnen gekeurd, blind. En iedere keer halen die nog prijzen hoger als de traditionele wijnen. En dus het bewijs is er dat hier bijzondere wijnen gemaakt worden. En dit is natuurlijk de derde keer nu, hè? Komt er ook nog een vierde keer aan? Ja, zeker. Wij vinden het hartstikke leuk om te doen. Het is wel een enorme operatie, want ja, er is geen water, geen elektriciteit, geen riolering. Het is wel echt een operatie, maar als het er dan eenmaal staat, dan is het ook een feestje. Ja, nou ja, laat ik zo zeggen, we denken dat dit dan nu al een succes gaat worden en dat jaar 4 eigenlijk vanzelfsprekend er ook gaat komen. Maar goed, dat gaan we pas definitief beslissen als dit voorbij is. Maar laat ik zo zeggen, ik kan geen reden bedenken waarom we het volgend jaar niet zouden moeten doen. Goh, is er nog plek over? Er is zeker nog plaats. Het loopt gelukkig goed qua reservering, maar wij verwachten altijd dat het nog een keertje verdubbelt op het moment dat we open zijn. En met name lunch zijn nog voldoende plekjes, maar je moet online reserveren, zodat wij weten wie er gaat komen, de gegevens. En dan kun je ook alvast kiezen hoeveel gangen je wil. Dus van harte welkom.